ben in het centrum van Utrecht, op weg naar de Ganzenmarkt. Daar staan 2 eeuwenoude panden die samen Hotel Mother Goose vormen. Hotel Mother Goose is het onderwerp van deze aflevering van Storybook Hotel. Storybook Hotel, een reeks mini-docu's over hotels waar prachtige verhalen over te vertellen zijn. In deze serie diverse hotels waar een verhaal aan kleeft die ons een inkijkje gunnen in onze geschiedenis en onze samenleving. De panden van Mother Goose hebben een historie die begint in 1302, maar liefst 7 eeuwen geleden. Het was toen het stadskasteel Huize Compostelle. Maar het is ook het hoofdkantoor geweest van Ubica Matrassen. Aansluitend zijn deze rijksmonumenten maar liefst 21 jaar gekraakt geweest, met enorme krakersrellen tot gevolg. Als je kijkt naar Storybook Hotel, boek je geen kamer, maar wel een boeiend verhaal over onze samenleving. Ik ben wel heel nieuwsgierig hoe zo'n oud pand er aan de binnenkant uitziet. Goedemorgen. Goedemorgen. Heeft u een reservering staan? Jawel, onder Van Dijk, Jan van Dijk. Oké. Kijk hoor. Ja, die zie ik staan. Even kijken. Dan mag u hier even uw handtekening zetten. Kijk eens aan. De mooie ganzenveer. Zo, u krijgt een kamer op onze grey floor. Dus alles in het thema in het grijs. Een hele Leuk. mooie lichte kamer met uitzicht op de Ganzenmarkt. Kijk eens aan. Kan ik u een welkomstdrankje aanbieden? Heerlijk, Ja. waarom niet? Zo. Alsjeblieft. Lekker zeg, bubbeltjes. Nou, proost. Proost. Op mijn verblijf zou ik zeggen. Wauw, dit had ik niet verwacht. Een prachtig opgemaakt bed. Met badjassen en slippers. Een persoonlijke boodschap. Dit is een eeuwenoude muur en die is perfect ingepast in het boutique hotel. Uitzicht op de Ganzenmarkt. Wat een boffert. Ik blijf me verbazen. Een fonteintje met spiegel. Tegen de muur geplaatst uit 1302. Het bad. Lekker hoor. Heerlijke producten van Marie Stella Maris. Een regendouche. Een muuranker, meer dan 700 jaar aanwezig in het toilet. Dat is langer dan dat ik erop heb doorgebracht. Het zitje met kuipstoeltjes. En een schrijfbureau met een espresso-apparaat en waterkoker. Nou, daar leg ik dan zeg. Heerlijk bed, prachtige kamer en een schitterend boutiquehotel. En dat in een pand dat er al vanaf 1300 is.
Tja, en wie zijn er nog meer allemaal eigenaar geweest vanaf 1300 tot nu? Nou, daar heb ik een filmpje over gemaakt en we gaan eens even kijken hoe dat nou precies zat. Dit is een hele oude prent van Huize Compostelle, wat nu Hotel Mordecouche is. Wie waren nu de eigenaren? En wat voor functies hebben die panden van Mordecouche allemaal gehad? Het begon in 1302. In 1302 gaf de bisschop van Utrecht, in die tijd was dat Gewijde van Avennes, de toestemming om het pand te bouwen. In 1302 werden Fijnbracht en Abraham van Compostelle de eigenaren van het pand, voormalige schepen en zelfs burgemeester van deze stad. Waarschijnlijk is hun chic voornaam verbonden met de pelgrimstocht naar Santiago del Compostela. Nou, met zo'n naam had je aanzien en dus ook een aanzienlijk pand. In 1501 kwam in een akte de naam omhoog van de familie van Solms. Zij verkochten het pand aan Willem Geurts. Willem die gebruikte ook de naam van de pelgrimstocht en gaf zijn kinderen dezelfde achternaam, Compostela. En in 1537 was ene juffrouw Weidelmoed eigenaresse van het pand. Maar wie zij was en wat ze deed, dat blijft duister. In 1596 werd de weduwe van Aart Teunis Inde eigenaresse. Nou, ze had iets met wijn. Misschien kun je het daar wel drinken, want wat bekend is dat er een uithangbord met de opschrift In de Zwarte Ram aan het pand hing. Haar schoonzoon was wijnkoper en het is dus zeker dat zijn wijnkoperij vanaf 1606 in het pand gevestigd was. In 1614 kwam het pand in handen van een apotheker. Aart van Inge was zijn naam. Aart maakte er een hele fraaie apotheek van met een balie die nog jaren nadat de apotheek was verdwenen dienst heeft gedaan. Gijsbert van Zijl verkocht vanaf 1644 achter de fraaie apothekersbalie boeken. En achter in het pand stond een drukpers. Daardoor was hij in staat zelf boeken uit te geven. We zijn al in 1701 en toen vestigde zich een tin- en loodgieter, Ausauris van S. Die heeft daar ook geruime tijd gezeten. Daarna werd het wat duister, maar zeker is dat de volgende ambachten in het pand actief zijn geweest. Een bakker, een kruidenier en een meubelmaker. In 1814 vestigde het Amsterdamse handelskantoor Eberwijn zich in het pand. Eberwijn handelde onder andere in stoffen. 1931, Ubica matrassen. Nog steeds een bekend merk. Het hoofdkantoor van Ubica heeft tot 1989 in de panden gezeten. En nog steeds wordt het de Ubica-panden genoemd. Meer nog dan Huize Compostelle of Mordecouche. In 1989 was er leegstand. Daardoor is het huis na 3 jaar leegstand door krakers bezet geweest. 21 jaar, ik zeg 21 jaar, zijn de monumentale panden gekraakt geweest. 2012, projectontwikkelaar Willem Klaassen en hotelier Dick Hoek kochten het pand en knapten de uitgewoonde panden op. Hotel Mordecouche ontstond en is de huidige gebruiker van de panden. Rond het begin van de 14e eeuw is dit pand ontstaan. En in die tijd was Gewijde van Avennes bisschop van Utrecht. Het ligt dus zeer voor de hand dat hij degene is geweest die toestemming heeft gegeven om dit pand te bouwen als zijnde Huize Compostelle. Huize Compostelle was een soort weergangshuis of stadskasteel, zoals u wilt. In 1319 werd dit pand voor het eerst genoemd als zijnde Huize Compostelle in een zogenaamde schepenbrief. Tegenwoordig zouden we zeggen een wethoudersbrief. Dus vanaf die tijd was in ieder geval Huize Compostelle opgetekend in de annalen. Volgens die schepenbrief was Huize Compostelle destijds nog gelegen aan de Oude Gracht. Nou weten we dat in 1129 een stuk Rijn is omgebogen. En het is helemaal niet denkbeeldig dat hier nog een stukje Oude Gracht liep. Later is dat geworden tot de Ganzenmarkt. Dat zou tevens verklaren waarom Huize Compostelle het enige weergangshuis was buiten de Oude Gracht. Waarom werden huizen zoals Huize Compostelle destijds eigenlijk aangemerkt als
weergangshuizen of stadskastelen. Nou, rond 1300 was het eigenlijk alleen maar mogelijk voor enkele welgestelden om een huis te bouwen dat qua bouwstijl weerbaar was. Dus waar je je kon verdedigen. Wat dat betreft is het niet zo heel erg raar, want ook de oude kastelen waren eigenlijk gebouwd om je te verdedigen tegen de vijand. Dat was voor weerbare huizen of weergangshuizen ook zo. Vandaar dat ze het zo noemen. Slechts enkele, de beter bedeelden, waren dus in staat om zo'n huis te bouwen. En om het weerbaar te maken omsloten ze de goten door wat extra muurwerk. En die vielen dus binnen het muurwerk. Ja, dat was een dure geschiedenis, zowel qua architectuur als qua bouw. En dat verklaart waarom het allemaal fraaie huizen zijn. En ja, die waren er alleen maar voor de meer bedeelden. Dan blijft nog over de kwestie, hoe kwamen ze aan die naam Huize Compostelle? Nou, het ligt voor de hand dat die door religieuze redenen zo genoemd is. Je had ook in die tijd een zeer populaire pelgrimsroute en die ging naar Santiago de la Compostela. Een route die nog steeds vandaag de dag gelopen wordt. Vanaf vrijwel alle Europese wegen, dus ook die van Nederland, waren er paden, zogenaamde Sint-Jacobswegen, die leidden naar Compostela in Spanje. En vanaf 1300 werd dat al gelopen. De mensen die hem uitliepen, die sloten zich aan bij zogenaamde broederschappen. Ook in Utrecht is vanaf 1450 zo'n broederschap. Hij zit er nog steeds, hij bestaat voornamelijk uit vrijwilligers en is gevestigd hier aan het Sint-Janskerkhof in Utrecht. Nog steeds heden ten dagen een actieve club. Aanvankelijk werd de tocht gelopen vanwege geloofsovertuiging, maar snel daarna werd het ook als straf uitgedeeld aan degenen die gezondigd hadden. Die moesten dan verplicht die tocht lopen. Nou, in 1300 namen ze het helemaal niet zo nauw met de mensenrechten. En als je voor het huwelijk gezoend had, dan kon je al verplicht worden om de Sint-Jacobstocht, een tocht van zo'n 2500 kilometer, te gaan lopen. En ja, ik vraag me af, als ze dat heden ten dagen nog zouden doen, zou er dan veel mensen die tocht hebben moeten lopen, of zou er misschien wat minder gezoend worden? Wij zijn tenslotte het land van 3 zoenen en ja, je moet er toch niet aan denken dat je dan 3 keer zo'n tocht zou moeten lopen. In ieder geval hebben er Compostelletjes gewoond in Huize Compostelle, de voorganger van Hotel Mother Goose. Nou, ik ga even een bakkie doen met misschien een lekker taartje hier beneden bij Ubica. Dus dat ga ik eerst maar eens even doen. Ik zie jullie zo. Zo, nou ik zit hier op het terras van restaurant Ubica. Dat is het horecabedrijf wat onder Hotel Mother Goose is gevestigd. En ik ga eens kijken wat er zo hier aan de ganzenmarkt allemaal is gebeurd in de loop van de eeuwen. Alsjeblieft. Heerlijk, dankjewel. De naam Ganzenmarkt als adressering is niet altijd de juiste geweest. In de Franse tijd van Napoleon werden de wijken ingedeeld met letters. Gewoon omdat ze die ingewikkelde namen niet konden uitspreken. Wijken in de huidige historische binnenstad kregen een letter die liep van A tot en met H. Als je deze buurt los uit het kaartje draait en projecteert op de huidige kaart van Utrecht, kun je precies zien waar deze buurt zich bevond. Wat was de functie van deze buurt in de historie? Om dat te kunnen zien bezoek ik het Centraal Museum te Utrecht. Daar hangt een schilderij van Droogsloot, zicht op de Ganzenmarkt. Jan Cornelis Droogsloot, de Utrechtse schilder die leefde van 1585 of 1586, is in Utrecht geboren. Hij is zo'n 80 jaar geworden. Voor die tijd een aanzienlijke leeftijd. Tot zijn dood bleef hij werkzaam in Utrecht. Helaas is het mij door de zaalwacht van het museum verboden om vanaf een statief te filmen. Daardoor kunnen de beelden wat schommelig overkomen, waarvoor excuus. Maar even gelijk op zoek naar het pand van Mother Goose. Het bevindt zich aan de linkerzijde van het schilderij. Hier een uitsnede uit het schilderij. Overal op de ganzenmarkt werd handel gedreven.
Het was een enorme bedrijvigheid. De meeste handel moest via de waag worden aangeboden. Een vrouw probeert haar fruit te verkopen en naast haar staat een rattenvanger zijn diensten aan te bieden. De oude gracht reikte toen nog langs de Ganzenmarkt. Via de boten werd de handel aangeleverd. De stadskraan hijsde de handel van de boten de werf op. Deze werd vervolgens door de paarden via sleeën naar de kade gesleept. Ook in die tijd waakte de Domtoren over de Ganzenmarkt, of beter nog, over heel Utrecht zoals je ziet. Bij de uitgang geniet ik nog na van het imposante schilderij. De hedendaagse Ganzenmarkt ziet er heel anders uit. De vele inwoners van Utrecht, onder hen natuurlijk de vele studenten, vinden het heel fijn om hier te vertoeven en op te genieten van een van deze terrassen. Het schilderij van Droogsloot is niet het enige schilderij wat ik heb kunnen vinden. Zo heb ik een waterverfschilderij gevonden van G.G. Hane rond 1829, waar Huize Compostelle op de achtergrond zichtbaar is. 1865 was er een drukkerij gevestigd. En kijk eens naar deze twee printjes van de Ganzenmarkt rond 1900. Een bovenaanzicht rond 1905 en foto's van het Ubica hoofdkantoor 1988. En dan nog de gekraakte panden tot 2012 met de karakteristieke ruggengraat als beschildering van de panden. Nou, dat was dan het verhaal over de Ganzenmarkt. Ik ga lekker verder met mijn appeltaartje. Heerlijk. De trap op. Het hotel verkennen. De 4 ganzensoorten, wit, grijs, bruin en zwart, zijn inspiraties voor de kamers en etages. De witte etage met foto's van de Dom, en witte ganzen. De tweede grijze etage. Prachtige oude muur weer. Ja, de bruine, derde etage. Leuk, een oud ganzenbord. Hey, foto's van balken. Daarover straks meer. De hoogste, 4e, zwarte etage. Prachtig uitzicht. De etages, ja, die zijn dus in het wit, grijs, bruin en zwart. Maar Mordegouche is een groen nest. Zij ondernemen duurzaam en bewust. Mordegouche is in 2014 neergestreken in een verduurzaamd nest. Voorafgaand aan de opening is er flink gerenoveerd en geïnvesteerd in duurzame technieken en oplossingen. Zij hechten enorm veel waarde aan duurzaamheid en bewust ondernemen. Dag in, dag uit, en ze zijn meermaals bekroond met het Green Key Goud keurmerk. Ik sta hier in het depot van het Utrecht Centraal Museum en ik ben omringd door een drietal fragmenten van balken die zijn beschilderd en het wordt zo geschat rond 1500, 1525. Ze zijn afkomstig van Huize Compostelle. In 1915 zijn ze hier naartoe gebracht en dat was dus na een verbouwing van de kap
van Hotel Mother Goose of, zoals u wilt, Huizen Compostelle, zoals het vroeger heette. Ik zal ze nog iets dichterbij laten komen, zodat we met z'n allen nog eens even kunnen kijken hoe mooi die balken beschilderd zijn en wat dat eigenlijk een rijkdom moet zijn geweest, zo rond 1500. Dit is balk nummer 1. De houtwurm is duidelijk zichtbaar. Ik denk dat het daar ooit aan het plafond heeft gehangen. En dan komen we dichterbij en dan zie je hele fraaie beschilderingen met heel veel details. Balk nummer 2 is iets kleiner, zou je zeggen, iets korter. Maar de beschilderingen zijn er niet minder fraai om. Zeker als je dichterbij komt. Op naar balk nummer 3. Ook hier weer het fragment dat waarschijnlijk toch is afgebroken. Ik ben geen expert, maar ik kon het niet nalaten om er even de expert uit te hangen en om even te laten zien. Uniek, eeuwenoud. En het geeft een heel goed beeld van de rijkdom die destijds in Huizen Compostelle voorradig was. Ik heb begrepen dat er nog maar 1 paar van dat soort balken ooit ontdekt zijn en dat was een huis in Amsterdam. Maar ze zijn fantastisch mooi bewaard gebleven. Ik ben het Utrechts Museum heel erg dankbaar dat ze de moeite hebben genomen om deze balken hier zo voor mij uit te stallen. En dat ik kan laten zien dat deze een onderdeel zijn geweest van Huizen Compostelle zo rond 1500. Dat is eeuwen geleden. Hartstikke leuk om dit te zien. Echt een beleving. Prachtige balken, rond 1500, rond 1915 hier in het museum gebracht. En ooit was het onderdeel van Huizen Compostelle. Ik neem afscheid van de balken. Terug naar het hotel. Nou, lieve mensen, het was best een slopende dag vandaag. Maar goed, morgen weer nieuwe avonturen. En dan gaan we weer met elkaar praten. Ik ga slapen. Iedereen wel rusten. Tot morgen. In 1992 vertrok Ubica uit de panden. En 3 jaar lang hebben ze leeg gestaan. Daarna kwamen de krakers. Die hebben het leegstaande pand gekraakt en bewoonbaar gemaakt voor 10 tot 15 krakers. Heel opmerkelijk, omdat het pand op nummer 24 een rijksmonument en het pand op nummer 26 een gemeentelijk monument is. Ik ken geen ander voorbeeld dat er zo lang een pand gekraakt is die als monument is uitgeroepen. Maar je kon van die krakers zeggen wat je wil, die waren wel actief. Want er was een veganistisch restaurant en er werden concerten georganiseerd. Het concert van het 10-jarig bestaan als kraakpand werd namelijk groots gevierd in Utrecht en waren best beroemd. En dan was er nog een vrije internetwerkplaats, Pushk 2. Progressieve Utrecht Subvertieve Center for Information Interchange. Nou, dat is heel wat. Een vrije internetwerkplaats, zoals dat Pushk 2, ja, dat ging er eigenlijk vanuit dat iedereen gratis informatie moest kunnen krijgen. En ook dat je eigenlijk in staat moest zijn om internet te gebruiken. En dat kon dus zijn dat je het soms niet zelf aan kon leggen. Bijvoorbeeld omdat je in een kraakpand zat. Of uit geldgebrek. Nou, dan kon je daar terecht. Alle dingen die hun gebruikten waren gratis. Dus ook gratis software
zoals bijvoorbeeld Mozilla of andere open sources. En de computers die gebruikt waren, die waren vaak gerecycled. Dus het waren gerecyclede computers en die werden dus aan mensen met geldgebrek meegegeven. En ze konden internetonderricht krijgen hier in dit pand. En er werden in dit pand gratis kunstexposities gehouden, meestal van moderne kunst. Ook was er een bakfietsuitleenservice. Dus bijvoorbeeld als je in een kraakpand woonde, dan kon je hier een bakfiets huren, of eigenlijk krijgen. En ja, daar kon je je spulletjes in verhuizen. Maar dat kon ook als je bijvoorbeeld geen rijbewijs had en je had een bakfiets nodig. Ook dan kon je hier terecht. Het paste eigenlijk wel in de autoluwe binnenstad van Utrecht. De donaties die ze in ruil vroegen, die waren vrij. Maar er werd toch wel verzocht om iets creatiefs te verzinnen, zodat ze iets terugkregen wat ze hier weer in het pand konden hergebruiken. Maar die bakfietsenverhuurservice, die waren er. Er waren ongeveer 4-5 bakfietsen constant te huur en te verkrijgen in ruil voor een creatieve donatie. Ja, en dan gebeurde er in 2002 iets opmerkelijks. De krakers schilderden de panden wit en zwart en maakten daar een gele ruggengraat op. En ja, een VVD-gemeenteraadslid die zei, ja sorry, maar dat is in strijd met wat we hier vinden in de welstandscommissie. Dus dat mag eigenlijk helemaal niet. En de gemeente eiste dan €15.000 als boete, omdat die panden geschilderd waren. Als ze niet werden overgeschilderd. Nou, het mooie is, dat eisten ze niet van de krakers die de schilderingen hadden aangebracht, maar van de toenmalige eigenaar. En die eigenaar, dat was eigenlijk een pandjesmelker, althans zo stond hij bekend. En die meneer weigerde iedere samenwerking, zowel met de krakers als met de gemeente. Dus bleef die ruggengraat gewoon staan. En het heeft nog heel lang de gevels van deze panden versierd. In 2012 werden de panden verkocht aan projectontwikkelaar Klaassen en hotelier Hoek, die er een restaurant en een hotel in wilden maken. Er was nog wel een uitspraak van de rechter dat daardoor die panden ontruimd moesten worden. Daar waren de krakers het uiteraard niet mee eens, want ze waren nog niet zo zeker dat die huisjesmelker die panden verkocht aan de projectontwikkelaar en dat dus het resultaat zou zijn een mooi hotel. Daar waren ze niet zo zeker van, omdat er eigenlijk ook nog een rechtszaak tussen die twee aan de gang was over de geldigheid van het koopcontract dat was ondertekend. Die huizenmelker, ja, die heeft eieren voor zijn geld gekozen. Hij heeft het proces niet afgewacht en heeft gedacht, nou, wat kan mij het ook eigenlijk schelen? Ik doe het pand van de hand en ik in het geld en ja, dan kan die projectontwikkelaar zijn gang gaan. Zo is ook gebeurd. En toen moest het nog ontruimd worden. De dag van de ontruiming was 24 mei 2013. En die krakers die lagen dwars, die hebben het gemeentehuis hier tegenover beklad en vuurwerk afgestoken naar de dienstdoende ME'ers. Dat is een enorme knokpartij geworden hier buiten. En binnen was het wel vrediger. De krakers die binnen zaten, die hadden zich vastgeketend aan de muur. Maar toen dat allemaal losgemaakt was, gingen ze toch wel vrij gewillig mee. En zo kwam er een einde aan 21 jaar kraken en kon de heropbouw beginnen van een leegstaand pand dat onbewoonbaar was verklaard op dat moment. Alles was dichtgetimmerd en er werd een architect ingehuurd die verstand had van oude panden om dat zo mooi mogelijk te herstellen. En met behoud van het oude karakter zijn de panden omgeturnd tot Hotel Mother Goose. Dat was het verhaal. Ik ga nog even een review schrijven in het boek van Storybook Hotel. Ik heb daar een speciaal boek voor en ik zal nog even een review schrijven over dit prachtige hotel. En dan zit het erop. Het is het einde
van Storybook Hotel deel 2. Deel 1 kun je ook nog zien op mijn kanaal. Je kunt ook je abonneren op mijn kanaal, zodat je gelijk weet of er een nieuwe aflevering van bijvoorbeeld Storybook Hotel in aantocht is. Dat doe je door rechts onderin op het zwarte balkje te drukken. Er staat zo'n zwart hoekje met Dijktv erin. Of even te wachten op de eindslide en dan kun je ook op een knop drukken waarmee je abonneert op mijn kanaal. Bij Mother Goose is het thuiskomen in een warme en persoonlijke omgeving. Het hotel bevindt zich aan de bruisende Ganzenmarkt, in het hart van de historische binnenstad van Utrecht. Mother Goose is omringd door restaurants, café, winkels en alle bezienswaardigheden. Het bruisende Utrecht aan je voeten zodra je de deur uitwandelt. Een verblijf bij Mother Goose is meer dan een traditionele hotelervaring. Het pand heeft een rijke historie van stadskasteel tot krakersrellen en het heeft door de eeuwen heen zijn stempel gedrukt op Utrecht. Hospitality en gastvrijheid zit in hun DNA. Met een zorgvuldig samengesteld klein team hebben ze alles in het werk gesteld om mij als gast een onvergetelijk verblijf te bezorgen. Zij verwelkomen je onder hun ganzenvleugels in een pand met een rijk verleden, een mooi verhaal over het verleden en een bijzondere inrichting. Dank Mother Goose Hotel voor de medewerking en gastvrijheid. Loopt u met me mee naar de volgende aflevering uit deze serie?